De keuken van de hotelskwallen van het Friesland College in Ljout zit 24 uur op een kop. Een groep van 50 vrijwilligers ziet maar liefst 2400 potten sap van Russische boycotttomaten. Een pot voor elke kilometer afstand tussen Friesland en Moskou. Wij vinden dat boeren een eerlijke prijs voor een eerlijk product gaan maken. En dat we mij dus al een heel goed nadenken maken over hoe we omgaan met ons eten. Waarom moeten de tomaten die in Friesland teelt worden 2400 kilometer verderop opeten worden en halen wij bijgelijks tomaten uit Spanje. Dus het is eigenlijk meer een bewustwordingscampagne van onze voedselkilometers en over onze voedselverspilling. Hoewel er door de Russische boycott op dit stuit nog geen oerschat aan tomaten is, stelden telers uit Belsum, Wier en Sijsbergen 1500 kilo beschikbaar voor de actie. Even een strak schema stekken de vrijwilligers in ploegendienst elk 3 uur de hand nu de mouwen. Het is inderdaad meer voor de aandacht en het onderwerp dan dat er echt heel veel mee geholpen wordt natuurlijk. Maar dat is ook wel goed. Ik zit zelf ook in de levensmiddelen en als er dingen verspild worden is natuurlijk geen goed principe. En Saas jocht de eerste pot sappaton sap eruit. Sneurt een beetje om 1 uur, maar de ek de 2399 orenpotten kleer wezen. Die worden verkocht bij het Uitfestival in Ljout. De opbrengst die gaat naar de telers van de Broekte tomaten. Nou heren, gaan we even proeven. Ja.